Op het verzetsmonument in Verwerd binnen 12 vergeten nam dochs nog tahekken met een nieuwe tingplaat. Koenraad Spijksma en Meinet van Dijk. De ontbleting barde tijdens de herdenkingsgeerkomsten in het dorp. Ik vind het heel geweldig dat hij er nou ook bij zit en dat hij zich inzet het eigenlijk voor de oorlog en de Duitsers eigenlijk. Ja, ik vind het wel belangrijk en een hele eervol eigenlijk voor mijn beppe en voor mijn man. Hoe dat vroeger in alle haast gebeurd is, weet ik net. Maar deze twee naam is nou al een periode dat wij graag wouden dat die erop kwam. En juist mijn tanken aan een paar historici hier uit het dorp bij, ben ze nou ek dat de gemeente er mij ek nation had en ek dat de conclusie kwam is dat ze erop hadden. Ik vertelde de familie van Meinet van Dijk nog hoe zien libben. In diezelfde periode krijgt Meinet een oproep voor de arbeidseinsatz. Maar hij is niet van plan zich te melden. Ze binnenbliet mij de verkenning van de NAM. Nou, dat vind ik wel heel bijzonder, hè? Dat er nou een heel... Ja, ik weet niet wanneer het beeld hier komen is, maar dat zijn namen er nou ik bij kunnen worden. Ik ben tegengebleven dat ze er eindelijk op staan, want nou ja, ze ik bij het gemeentelijk monument. En ja, deze, nou worden de mensen en de nabestaan, die kunnen nou echt mij uitnodigen, want hun familielid staat erop. Maakt het dat deze joen weer extra bijzonder? Ja, wij heen graag verleden hier hebben we al met 80 jaar, maar wij zijn tegengebleven dat het nou eindelijk gebeurt.